De derde bakdag van het jaar van het Bakkes in Rimburg vond plaats bij het welbekende bakhuisje van het dorp. Met als thema de tropische lange dag. We hebben 6 keer per jaar hebben we een bakdag. En iedere bakdag heeft een thema. De langste dag is dat vandaag. En dat wil zeggen, we beginnen om 1 uur en we stoppen pas om 18 uur. En dan in de volzon. Dan zijn we als vrijwilligers hebben we dus 3 bakovens voor vlaaien gemaakt en 3 bakovens vol met brood. Wij hebben dus ongeveer 65 vrijwilligers. Er komt er een, dus we zitten rond het getal 65 en daar hebben we stokers, bakkers, bouwploeg, groenploeg, catering, bestuur, PR-groep. Nou, zo, dat hebben we allemaal. We zijn met vrienden op het idee gekomen dat mensen zich moeten ontmoeten, zeg maar, op een plek zoals deze hier. En dat noemen we een dorpontmoetingsplek. Die hebben we in 2010 gerealiseerd. Dit was een voormalig lijkhuisje, dat hebben we moeten afbreken helemaal tot aan de fundamenten toe. En diezelfde omvang van dat lijkhuisje hebben we een bakhuis mogen maken van de gemeente Landgraaf. En dan hebben we nog muziek hier. En als je dan doorkijkt, zeg maar, als je de ronde maakt hier in het Bakkes, dan zie je dat we hebben nog een weiland en dat weiland hebben we omgetoverd in landbouw. En dan doen we producten opzetten die wij nodig hebben voor weer brood of vla te maken. Ja, het is meestal van eind april tot eind september hebben wij bakdagen, zeg maar. Dus die 6, bijna 1 keer per maand, zo moet je het tellen. Daar heb je nog vakantie bij. En je moet geluk hebben met het weer. Vandaag hebben we uitstekend weer, maar misschien is wat te veel van het goede. Maar goed, wij weten daarmee om te gaan. Ik ben dus de warme bakker. Ik zit in het bestuur, maar ik zorg voor alle bakingrediënten dat die op tijd hier zijn en dat ik met mijn hulpbakkers hier een fantastisch product uit die oven haal. Een perfect brood, ja, dat is een beetje ook geheim. Hè. We proberen onze streekproducten. We hebben de bloem van de bakkerij van een bakkerswinkeltje uit Hoensbroek. Daar haal ik de ingrediënten. Maar het mooiste is, we hebben onze eigen zuurdeesem. Die kweek ik zelf, die is al rond de 45 jaar oud. Dat is onze natuurlijke broodverbetermiddel. Daar komt honing in van onze boer hier, die net hier rondliep. Die heeft een eigen bijen, imker. Daar komt er honing in. Ja, water, nog niet te veel erin doen, maar dat moet ook een beetje natuurlijk zijn. Hè? Een beetje gist, een heel klein beetje gist, anders krijg ik met koude dagen helemaal geen werking erin. Maar onze zuurdeesem geeft de smaak in het brood. En wij zorgen hier dat mensen genieten van een stukje vla. Ja, en als je dan ziet hoe gezellig het hier is, ja, daar geniet ik zelf ook van en dan vind ik het prachtig om te doen.